als we nu eens hier in Bezel een jeugdbiljartvereniging gaan oprichten. We moeten tenslotte toch de goede dingen in het leven voorbrengen aan de jeugd. Nu dit dat 6 jong. Die van Schutter in Sint-Georgius en Sint-Sebastianus. Die hebben ook zo goed gedaan. Ja, en niet zonder succes, Wiel. Die hebben toch mooi het ummeke naar Bezel gehaald. Welk ummerke? Nee, Wiel, het ummeke. Dat is de verkleinde versie van de grote ummer. En we hebben ze een mooie receptie aangeboden, die perfect werd geleid door mijn collega Marsman. Collega? Ja, maar hij doet het met rondjes en poesjes. Als je begrijpt wat ik bedoel. Ach, Jos. Als alle mensen waren wie weer, dan zou het er nog eens goed doet. Wat ik het vertellen van basisschool en spik. Het OLS voor kinderen, die hebben het geflikt. Met schoongemaakte tekstjes en ideaal zo gaaf.